Ik steek over met de pont naar de overkant van de rivier. Voor mij is het niet alleen een overtocht, het is een moment van ontwaken. 2 jaar geleden ben ik na een relatie van 29 jaar gescheiden. Deze ingrijpende gebeurtenis bracht me onvermijdelijk weer bij mijn moeder. Maar als mijn moeder dit had geweten, ze had de hele wereld in brand gestoken. Ze had iedereen verscheurd en doodgemaakt. En ze was zelf kapot gegaan. Ik voelde, dat is mijn moeder. Ik ga erover in gesprek met een aantal vrouwen die net als ik de urgentie voelden om uit het vastgeroeste beeld van de relatie met hun moeder los te breken. Om het onbevangen kind in ons wakker te maken. Toen werd ik zo verschrikkelijk boos. Een moeder, houd toch op, krijg zelf een kind. Adopteer er nog ergens eentje. Maar ik ga toch niet voor jou kinderen krijgen. Hou op. Hoe de band met je moeder is, bepaalt de kwaliteit van de relaties in je volwassen leven. Ik krijg inzichten over mijn relatie met mijn moeder die al 17 jaar geleden is overleden. Waardoor ik nu vrijer in het leven sta en voor mezelf kan kiezen. Mijn moeder, wat doet een moeder? Die heeft mij het leven gegeven, maar ook de dood als alternatief voor het leven. En dan krijg je een verschrikkelijk moeilijk leven. De relatie met onze moeder is misschien wel de meest vanzelfsprekende en complexe relatie in ons leven. We danken het leven aan onze moeder en zijn als kind afhankelijk van haar onbevangen aanwezigheid, haar aandacht en liefde om vanuit eigen bron te kunnen groeien. Want dat gevoel van dat je alleen maar bestaat, omdat je de behoeften van iemand anders vervult, dat is heel sterk. Gewoon alleen maar even zitten, niet praten. In onze cultuur is er geen aandacht voor de behoeftigheid of voor de tekorten die moeders vroeger zelf opliepen. Terwijl deze tekorten onbewust kunnen leiden tot emotionele bezetting en verwaarlozing van de kleine. En gebruik je handen erbij. Maak het een hele dans. It's mijn plek. Ik onderzoek samen met andere vrouwen de dynamiek tussen moeder en dochter om ruimte te maken voor een nieuwe relatie met onze moeder. Rijker en speelser.